Wat word jij toch al een grote jongen. Ik ben een knul van 4 en ik maak graag plezier. Steeds erop uit, ik heet Kajoe. Ik ga graag aan de slag, zo leer ik elke dag. Kom met me mee, ik heet Kajoe. Elke dag is anders. Iedere keer met mama en papa ontdek ik steeds meer. Groter groeien valt best mee, soms wel wat zwaar, oké. Kajoe op Antarctica. In de zomer speelt Kajoe graag buiten met zijn vriendjes Jason en Jeffrey. Zelfs als het heel, heel erg warm is. Ja. Ja. Hierheen, Kajoe. Gooi hem naar mij. Ik ben hierheen. Oh, moet je zien. Oeps. Dat wil ik ook. Au. Gaat het een beetje? Kajoe's hoofd deed een beetje pijn, maar niet heel erg. Kajoe was boos dat Jeffrey bovenop hem gevallen was. Wat is het warm vandaag. Poeh. Papa, Jeffrey viel bovenop mij. Dat deed ik niet expres. Nou, gelukkig heb je je niet heel erg bezeerd, hè? Roosje, kus je erop? Beter? Ja. Sorry, Kajoe. Dat geeft niks, Jason. Het was maar een ongelukje. Ik ben Jeffrey, hoor. Ik kan jullie nooit uit elkaar houden. Jeffrey deed het niet met opzet. Dat soort dingen kunnen nou eenmaal gebeuren als je samen aan het spelen bent. Kajoe was nog steeds een beetje boos op Jeffrey. Hij vond dat zijn vriendje voorzichtiger had moeten doen. De ijskoolman! Een ijsje zou nu wel lekker zijn, hè, jongens? Kom, Rosie. Gaan we een rietje maken. Meneer de ijskoolman! Ijsje! Een ijsje voor alle kinderen. Dat is lekker koud daarbinnen. Ik wou dat het buiten ook zo koud was. Het is alleen maar zo koud in de winter. Maar nu is het zomer en dan is het dus heet. Op Antarctica is het altijd hartstikke koud. Anti-watten? Het is geen anti-watten of zo, Kajoe. Maar het is een hele koude plek. Dat las ik in een boek. Antarctica is waar de pinguïns wonen. Pinguïns houden van de kou. Nou, laten we maar een beetje opschieten en er snel eentje uitkiezen, voor ze zijn gesmolten. Iets sneller likken, Rosie. Vertel je ons meer over Antarctica, papa? Nou, op Antarctica is de Zuidpool. En heel veel ijsbergen. Maar het heet daar toch de Noordpool? Daar woont de kerstman, toch? Er zijn twee polen. De Noordpool is aan de bovenkant van de aarde en de Zuidpool aan de onderkant. Wat is een ijsberg? Is die gemaakt van ijsjes of zo? Nee, dat is een groot eiland gemaakt van sneeuw en ijs. Plakkie. Zullen we jou maar eens even gaan wassen, Rosie?
Caillou zou het geweldig vinden als ijsbergen echt van roomijs gemaakt zouden zijn. Hallo, penguins. Wauw, dat lijkt me leuk. Chocolade-ijsjesberg. Die chocolade-ijsjesberg was echt lekker. Moet je zien, ik ben een pinguïn. Ik ook. Hebben jullie het koud? Nou, dan willen jullie zeker niet spelen met de tuinslang. Oh, maar we hebben het niet echt koud. We doen gewoon alsof. We hebben het eigenlijk heel erg heet. Heet? Nee, daar geloof ik helemaal niks van. Zo heet. Voilà. Oké, nu geloof ik jullie. Misschien koel je hier wel lekker vanaf. Ja. Auw. Caillou was niet expres op Jeffrey's voet gaan staan. Hij voelde zich een beetje schuldig. Het spijt me, Jeffrey. Gaat het wel? Ja, het gaat wel. Kijk uit! Ah! Caillou was blij dat Jeffrey niet boos op hem was. En Caillou was ook niet meer boos op Jeffrey, want hij wist dat Jeffrey het niet expres gedaan had. Nu waren ze weer beste vriendjes. Diepzee, Caillou. Dikkie, jij bent hem. Je kan me toch niet pakken. Oh. Ik ben zo snel als een haai. Dikkie, jij bent hem. Hoi, ik ben Caillou. En hoe heet jij? Leeuwen. Blijf maar hier. Ik ga even met je juf praten, oké? We doen dierentikkertje. Ik ben een arend. Je mag elk dier zijn wat je maar wilt. Jason is een uil. Jeffrey is een leeuw. Clementine is een paard. En Leo is een haai. Of misschien is hij nu wel een octopus. Dat kan ook. Is zij nieuw hier? Ja, en ze heet Leeuwen. Ze is een beetje verlegen. Dikkie! Naar binnen. Caillou wist nog heel goed hoe dat was, zijn eerste dag op school. Toen was hij ook een beetje verlegen. Totdat hij vriendjes kreeg. Jongens, dit is Leeuwen. Het is haar eerste dag op de kleuterschool. Dat is Emma.
Xavier, Caillou, Leo, Clementine, Mara, Melanie, Wendy, Jeffrey en Jason. Ik heb een heel bijzondere verrassing voor jullie vandaag. Wij hebben een aquarium. Wauw! Het is een cadeautje van de basisschool. Zij hebben net een nieuw aquarium en daarom krijgen wij hun oude. Caillou was heel erg blij met het nieuwe aquarium. Hij had nog nooit zulke mooie vissen gezien. Wat zijn dat eigenlijk voor visjes? Nou, ik weet dat dat een goudvis is. En die twee zijn engelvissen. En die ene daar met die hele lange dunne staart, is dat een babyhaai? Nee, een haai zou niet in dit aquarium passen. Hoe heet die vis met al die streepjes? Die heet... Ja, Liewoen, weet jij hoe die heet? Ik ben bang dat ik niet alle namen weet. Morgen neem ik een boek over vissen mee, zodat we ze op kunnen zoeken, goed? Kijk, er zit een kleine krab in die schelp, daar! We gaan ook leren hoe we voor een aquarium moeten zorgen. Het allerbelangrijkste is natuurlijk dat de vissen elke dag gevoerd moeten worden. Iedereen komt aan de beurt. Ik steek elke dag mijn hand in de magische hoed en trek er een naam uit. Vandaag is... Caillou! Wauw, ik ben een vissenvoerder! We moeten ze niet te veel eten geven. Dit is wel genoeg. Caillou deed heel voorzichtig om niet te knoeien met het vissenvoer. Hij was heel trots op dit belangrijke taakje. Wauw, wat eten ze snel! Ze hebben vast heel erg honger. Goed, nu pakken we allemaal onze verf en kwasten om onze nieuwe vissenvriendjes te schilderen. Caillou dacht dat de vissen nog steeds honger hadden. Misschien nog een beetje meer voer? Hij stelde zich voor dat hij in het aquarium rondzwom tussen alle vissen. Hallo, goudvis. Kikaboe. Wee. Het is etenstijd. Je geeft er veel te veel. Maar ze hadden nog honger. Sommige vissen, vooral gulzige goudvissen, blijven maar eten en eten. Soms eten ze zichzelf dood. Oh nee! Caillou wilde de vissen geen pijn doen door ze te veel eten te geven. Zie je dat groene spul? Dat zijn algen. Te veel algen is ook niet goed voor de visjes. Hier, ik maak het wel schoon. Slakken eten algen. Ik neem er wel een paar mee. Heb jij slakken? Wauw! En die vinden die groene troep echt lekker? Ja, voor slakken smaakt het net zo lekker als chocoladetaart. Ja. Heb jij ook een aquarium thuis? Ja, papa en ik zorgen er samen voor. Hij is groter dan deze en met heel veel meer vissen. Doe je wel eens alsof je een diepzeeduiker bent en dat je rondzwemt in je eigen aquarium? Ja, heel vaak zelfs. Zie je die vis daar? Dat is een zwaarddrager. Soms doe ik net alsof ik zijn staart vasthoud en dan trekt hij me door het hele aquarium mee. Dat deed ik net ook. En hoe heten de andere vissen? Die gestreepte daar heet een zebravis. Die zwart is een tetra en die ene met die grote vin bovenop is een zeilvinmolly. En dat is een eremietkrab. Die zoeken lege schelpen om in te wonen. Ze verhuizen steeds naar een groter huis. Liewoen, wat weet jij veel over vissen, zeg? Misschien kun je nog iets meer vertellen voordat we gaan schilderen. Liewoen heeft een heel erg groot aquarium bij haar thuis. En ze neemt morgen voor ons een paar slakken mee, zodat die al die vieze algen op gaan eten. Is jouw aquarium groot genoeg voor haaien? Zo groot is hij niet, hoor. Ik ga ons allebei schilderen aan de staart van een zwaarddrager. Caillou wist dat Lee Woon nu niet meer zo verlegen zou zijn, omdat ze nieuwe vriendjes leerde kennen. En hoe heette dat visje ook alweer? Dat is een zeilvin Molly. Mooi, hè?
Ga je mee op ontdekkingsreis? Ontdekken, ontdekken, ga je met me mee? Ontdekken, ontdekken, over bergen, over zee. Je kompas en je landkaart, je helm op, dat is dat. We gaan op avontuur uit, maar wel zonder de kat. We klimmen de berg op, zonder tussenstop. We stappen vrolijk door, samen naar de top. Dan duiken we de zee in, het is net of je zweeft. Kijk wat een boel vissen, hé, ik denk dat die rots leeft. De sterren en planeten, we vliegen naar de maan. We reizen met ons ruimteschip, oh kijk ons toch eens gaan. Ik wil op reis naar alle landen, de hele wereld zien. Praten met je handen, alweer een nieuwe vriend. Ontdekken, ontdekken, ga je met me mee? Ontdekken, ontdekken, over land en over zee. Kom mee! Caillou in het moeras. Op een hele hete zomerdag maakten Caillou en zijn familie een ritje door de natuur. Er zou hier ergens een bord moeten staan richting het meer. Caillou keek graag naar alle verkeersborden. Dat is een hert! Goed gezien, Caillou. Dat is een oversteekplaats voor herten. Kunnen herten dan ook borden lezen? Nee. Hoe weten ze dan waar ze moeten oversteken? Dat bord is bedoeld om mensen te waarschuwen, zodat we goed uitkijken. Oh. Is dat het bord van het meer? Ik weet het niet zeker, maar we gaan wel even kijken. Ik weet niet of dit de goede plek is, hoor. Kom mee, Rosie. Dan gaan we zwemmen. Zwemmen! Caillou kon niet wachten om lekker af te koelen in het water. Oh. Dit lijkt wel een moeras in plaats van een meer. Eens even kijken. Caillou vond dat het water er maar vies uitzag. Hij kon niet eens de bodem zien. Het ruikt... raar. Jakkie! Ik denk dat de dieren die hier wonen het helemaal niet jakkie vinden, hoor, Rosie. Welke dieren? Sst. Ze zijn verlegen. We moeten heel stil zijn en goed luisteren. Caillou vroeg zich af wie dat geluid toch maakte. Auw, dat zijn muggen. Maar goed dat mama muggenspray bij zich heeft. Jazeker, we willen niet onder de muggenbulten komen te zitten. Kijk wel uit dat je het niet in je ogen smeert, Caillou. Hé, bah! De muggen vinden dat spul ook stinken. En daardoor blijven ze uit de buurt. In sommige moerassen kun je dagen rondlopen. En er wonen flamingo's en krokodillen. Krokodillen? Echt? Hier niet, hoor. In dit moeras wonen geen krokodillen. Caillou was blij dat er hier geen krokodillen woonden. Maar nu was het moeras wel ineens een stuk interessanter geworden. Mooi, hè? Ik heb zo'n vermoeden dat die libelle op zoek is naar een lekker hapje. Hé, dat beestje kan over het water lopen. Caillou zag steeds weer iets nieuws, waar hij ook keek. Wat zijn dat? Dat zijn kikkervisjes. Als ze groot zijn, worden het kikkers. Echt? Zullen we ze van dichtbij bekijken? Dat is een grote broer en zijn kleine zusje. En dat is de grote papa-kikker. Oké, papa-kikker. Hier zijn je kindjes weer. Dit lijkt me een prima plek om te picknicken. Doe voorzichtig, Caillou. Ja, dat doe ik.
Caillou was trots dat hij over de boomstam was gelopen zonder hulp. Met deze verrekijker kun je nog meer dieren zien. Wauw, wat kan ik ver kijken? Hij fantaseerde dat hij een ontdekkingsreiziger was in een groot moeras. Een baby krokodil. Oh, en een mama krokodil. Wauw. Caillou was blij met zijn verrekijker. Hij kon de krokodil in de verte al zien en zou niet bij hem in de buurt komen. Oh, Caillou, kijk nou toch. Kijk, papa. Die boomstam lijkt precies op een krokodil. Met een baby krokodilletje. Kijk, daar in het water. Dat is een blauwe reiger. Hij jaagt op visjes. Hij picknickt ook. Tjonge, jonge, die rotmuggen prikken me helemaal lek. Visjes zijn vogelvoer, boterhammen zijn ons voer en wij zijn muggenvoer. Caillou vond het moeras heel leuk. Maar hij was blij dat er geen echte krokodillen waren. Oh, je bent wel vies geworden, zeg. Jij gaat strakjes thuis meteen in bad. Oh, daar is het bord van het meer. Mag ik daar in bad? Rosie, kijk, ik ben een krokodil. Wauw! Toen Caillou zich afdroogde, vond hij een paar rode bultjes. Ik heb muggenbulten. Oh, niet krabben, lieverd. Dit helpt wel tegen de jeuk. Kijk, Caillou. Nu kun je weer lekker verder op avontuur. Rosie ook. Rosie ook. En papa ook. Ha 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 ha